op je binnen zit knobbel. Juist! Nou, huppakee. Het is Mar. Nee, Mar is ook slim. Binnenhand openen op het moment dat... Juist! Hoi allemaal, superleuk dat je kijkt naar een nieuwe video op mijn kanaal. Gisteren had ik zowel les met Arena als met Marley. Met Arena had ik een soort springles, maar vooral gericht op kruisjes. Omdat we natuurlijk vooral de rust in het parcours moeten gaan vinden. En Arena goed in balans moet lopen. Dat ze niet zo op die voorhand lekker aan het tanken is. En ik had dressuurles samen met Marley. Alike heeft dit allebei voor jullie gefilmd met commentaar van Astrid erbij. Dus veel plezier met kijken. Misschien heb je er nog wat aan. Of misschien vind je het gewoon leuk om te zien. Dat is die techniek wat we toen... Ook aan de buitenkant bij Arena heel goed konden doen. Rechte onderbeen erbij houden. Voel je wat hij doet? Gaat hij een beetje naar achteren uitzwaaien. Goed. Niet vast blijven houden links. Blijf ook een beetje afvloeien met je vingers. Goed. Juist. Wel verbinding houden, hè? Dus niet losgooien. Verbinding houden. Maar toch een beetje de ontspanning in de vingers. En dan als je dit opricht, je borstbeen, dan ga je niet dit doen. Dit is wat jij een beetje doet met je... Dat. Maar je moet eigenlijk dit doen. Daar, ja. Snap je? Dus niet bol, maar wat holler maken. Jouw borstbeen omhoog naar voren. Goed. En dan mooi aan het linkerbeen opvangen. Aan de rechterkant van je pony blijven. Ja, super. Linkerhand iets naar je toe omhoog. Op het moment dat hij daar weer een beetje gaat spoken met zijn oortjes. Juist. Dat. Goed. Sluit hem op aan je linkerbeen. Juist. Super. Ja, mooi. Voel je dat? Alle passen raken, hè? Echt mooi. Van achteren naar voren. Ja, nou ben je op de rechter. Trek je weer naar het hek toe, hè? Ja, hou je rechter onderbeen eraan. Heel goed. Hij is zo bewegelijk als hij dan een beetje ja. Achterbenen gaat. Ja. Maar dat is ook een beetje, weet je nog, dat jij altijd zo snel je benen te ver naar achteren legt? En dat is dan nou het een beetje de, ja, het resultaat daarvan. Dat hij dus heel makkelijk opzij gaat. Dus daarom is het zo belangrijk dat je met je kuithulpen zo dicht mogelijk bij de single blijft. Ja, goed. Binnenbeen, ja, binnenhand iets omhoog naar je toe. En dan weer aflossen, dat hij weer kan stretchen. Juist. Dat. Koud mooi af. Heel goed. Hij begrijpt het wel hoor. Ook hij heeft het wel een keer nodig om een keer even duidelijkheid, hè? Goed zo. Ja, nu ook op de zitknobbels. Focus op je rechter zitknobbel. En blijf met je linker onderbeen. De voorkant. En achterkant bij je houden. Even iets buiten teugel. Ja. Even iets buiten teugel daar. Heel goed. Dat hij weer afkoudt in de kaak. Nageeft in de kaak. En dat je dan weer... Super. Ja. Wel een mooie overgang. Ja, top. Dat was natuurlijk niet helemaal de bedoeling. Maar het is wel een goede overgang. Wacht. Goed. Dat was wel die aanspanning van achteren. Je voelde denk ik ook wel een beetje dat je omhoog ging. Ja. Nou, dan ga je hem nog een keer doen. Maar dan echt omdat jij het wil. Goed. Schouders op, borstbeen op. Ja, linker onderbeen ook erbij. Ja, nageven, nageven. Goed. Vanuit je ellebogen, verend blijven. Schouders op en laat je borstbeen omhoog komen. Juist. Heel goed. Blijf aan de rechterkant. Borstbeen op. Dus daar voel je denk ik ook je lichtrijden anders. Hè? Nu je je focus op dat borstbeen hebt, denk ik. Goed zo. Kost minder energie als het goed is. Ja, een beetje actiever weer maken daar. Ja, even hè. Goed. Borstbeen. Schouders op. Buitenschouder meenemen. Om het binnenbeen houden. Juist. Meedraaien hè? Met rechts een beetje. Voel je dat? Dat je een beetje aan de buitenkant blijft? Blijf naar binnen zakken. Blijf met je zitknobbel aan deze kant van je paard. Blijf aan de binnenkant.
Juist, goed. Bijzonder, hè, dat het rechtsom niet zo erg is. Ja, linksom is gewoon zijn stugge kant, is zijn bolle kant, die ziet dan meer. Snap je? Dus ook gewoon linksom meer aan die schouder voor, schouder binnen dan werken. Zodat je daar ook de bewegelijkheid en de souplesse beter houdt. Goed zo. Ja. Ja. Opletten. Ja, goed zo. Opletten. Buitenschouder mee naar binnen. Doe eens overnieuw. Want dan valt hij eigenlijk een beetje stil. Linkerschouder mee naar binnen zetten eerst. Ja, inderdaad. Ja, hij zet hem gewoon vast. Ja, juist. Ja. Blijf aan de binnenkant van je paard zitten. Dus probeer de zitknobbel naar rechts. En dan niet dat je dit gaat doen, maar dit. Zakken hier, naar binnen. Daar, daar moet je heen. Juist. En dan je rechter elleboog laten zakken. Want als ik jou zeg maar op de volte recht op mij af ziet komen, is het niet verticaal. Jij zit er niet verticaal boven, snap je dat? Dus zakken naar binnen. Ja, jij moet naar binnen zakken. Ja, dat. Dan wordt het tempo minder, dat boeit me allemaal nog niet zo. Eerst weer in balans, dan komt het zo vanzelf weer. Juist. Juist. Ja, zakken naar rechts. Zak naar rechts, naar mij toe, naar mij toe. Naar binnen. Ja, is niet zo erg. Goed. Daar. Ja. Goed. Ga ik hier weer linksom. Heel goed. Ja. Gedachten lezen. Super. Ja, rechter onderbeen erbij. Ja, rechter onderbeen erbij. Blijf aan de buitenkant begrenzen. Met je onderbeen. Ja. Goed. Rechts erbij houden. Heel goed. Juist. En weer af en toe een pasje weg. Klein pasje. Juist. Oh. Dat was niet de bedoeling. Want dat wil hij graag, hè? Dat is makkelijk voor hem. Hij weer een stukje rechtuit. Pak je een klein beetje schouder voor mee. Mooi daar. Blijf mooi aan de rechterkant. Borstbeen omhoog. Ja. Ja. Houd druk. Op de binnenbeugel. Prima. En weer recht maken. Hij valt mij nog iets te veel op de rechterschouder nu, Feline. Dus probeer eens een klein beetje schouder buitenwaarts, zeg maar. Alleen het hoofd. Alleen, ja, alleen de hals. Ja. Ja, en linkerhand laag opzij. Ja, linkerhand laag opzij. Ja, linkerhand laag opzij. En weer losse rechts. Ja. Nog een keer. Wat je nou ook weer heel goed kan doen, omdat hij dan een klein beetje weer aan het compenseren is in het recht worden. Van de hoefslag af naar de A toe, schouder binnenwaarts. Dat kan ook. Schouder binnenwaarts, ja, maar dan inderdaad die kant op. Juist. Ja. Blijf op rechts. Hou je schouders en borstbeen. Binnenhand omhoog. Ja, rechterhand laag. Heel goed. Ja. Ja, dat vindt hij niet grappig, nee. Goed. De rechter schouderlaag ontspannen. Om het linkerbeen houden. Juist, om het linkerbeen. Goed. Nog een keer richting A. Qua uitvoering, qua beenzetting is hij heel goed, hè. Hij is alleen nog wat stug in het nageven en het loslaten. Weet je, je kan met hem ook eigenlijk niet altijd alles maar met de goede lieve vrede bewaren. En denken, nou, huppakee. Het is Mar. Nee, Mar is ook slim. Mar denkt ook, hé, verdorie. We gaan er een tandje bovenop gooien vandaag. Oh, dat had ik nog niet zo in de zin of op de planning staan. Snap je? Juist. Ja. Buitenschouder meenemen naar binnen. Buitenschouder meenemen naar binnen. Ja, buitenschouder meenemen naar binnen. Ja, eerst vooruit weer, want nou gaat hij draaien. Voel je dat? Eerst weer rechtuit, lange zijde. Ja, en maak dan je... Je bak een meter of 10 kleiner, kan ook, hè. Wend maar af. Ja, heel goed. Houd hem recht aan de buitenteugel. Heel goed. Nalaten geven links. Ja, na dat. Daar.
En nou ga je weer een keer een schouder voorpakken. Begin met stelling. En dan met de buitenteugel neem je de schouder mee naar binnen. Maakt niet uit hoe je doet. De plek maakt geen bal uit. Ja. Goed, goed. Rechter. Ja, ja. Wacht maar totdat hij moet vallen voor jou. Snap je? Goed. Links meenemen. Links meenemen. Ontspan. Ja, ga maar rechtsom. Ga maar rechtsom. Andere rechts. Ja, die rechts. Heel goed. Top. Blijf maar gewoon op de hoefslag zometeen. Ik denk dat dat best kan. Maar wat je moet doen is de stelling en buiging op rechts. En dan vervolgens aan de buitenschouder meenemen naar binnen. En als jij maar genoeg aan je binnenzitknobbel zit, op de binnenkant van je paard, buigt hij vanzelf mooi om je binnenbeen heen. Beeld is heel mooi zo. Op je binnenzitknobbel. Juist, op je binnenzitknobbel. Top. Op je binnenzitknobbel. Juist. Op je binnenzitknobbel. Top. Juist. Blijf op je binnenzitknobbel. Ja, zo grappig. Moet je eigenlijk even een keer zo vanaf deze kant filmen. Heel mooi om te zien. Dat ze dan zeg maar een beetje daar blijft zitten, terwijl dat ze rechtsom gaat. Dat is heel mooi. Op je binnenzitknobbel. Gaat ze het zo niet doen, let op. Is ze zo hard bezig aan het veranderen. Goed. Denk aan je borstbeen. Schouders op. Op het binnenbeen. Ja. Ja. Goed. Op het binnenbeen. Ja. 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 Daar. Daar. En dan net op het knikje in de wending blijf je dan toch een beetje zo zitten. Dan zet jij jezelf van je rechterbeen af. Begrijp je wat ik bedoel? Dit stuk was super. Buitenschouder neemt de hals mee naar binnen, of het lijf en de voorkant mee naar binnen. Niet alleen buiging in de hals, maar ook, ja, inderdaad. Ja, om het binnenbeen houden. Ja, daar is een pasje schouder voor te zien. Dat was het dan ook. Nog een keer. Ja, blijf het afwerken zo aan de binnenhand. Buitenschouder neem je mee met je buitenteugel. Op het binnenbeen. Ja, beter. Dit is hem. Super. Ja, aanvullen, aanvullen. Ja. En weer aanzetten. Oh, je kan niet meer. Super. Ja, maar was een hele mooie 10 minuten zo, hè? Als het 10 minuten was. Ja? Ik heb geen kleidingsbeest aangegeven, maar ik heb ooit een mail gestuurd. Ja? Daar gewoon minder. Daar minder bewegelijk ben. Ja. Ja, dat kan. Ja, dat kan. Ik voel ook alleen aan rechts inderdaad alles gebeuren, omdat daar van die te flexibel is of zo dan. Ik kan. En dit te stug is. Ja. Ja. Kan. Maar zo mooi om te zien hoe jij dus door een wending gaat. Ik weet niet of het ook in beeld is gebracht, maar. Dan zit je schouder binnenwaarts en dan ga je de wending door. En je gaat rechts om de wending. Ja, je pakt rechts om de wending en toch heb jij vertraging en blijf je daar zitten. Daar. Dus dan ben je eigenlijk ook met jouw verticale balans. En dat zie ik in de volt ook. En dat kan natuurlijk wel kloppen dat jouw linkerkant is net als die van hem verkort en stug. Jouw rechterkant is lang en soepel. Ja. Nou, dat is niet dat kan, dat is gewoon zo. Ja. Dat is die scheefheid die we in de mens en in het paard hebben. En eigenlijk is het bijna, nou ja, 99% zo dat je je paard en jezelf dus heel erg kan spiegelen in bespiering en in, ja. Ja. Daarom is het soms zo confused als je op een ander paard gaat zitten. Ja. Dat je denkt van, oké. Maar die is helemaal naar die persoon, weet je. En dat is voor hun recht, maar voor jou is het zo schotse scheef als maar kan. Even proberen dat we zo weer naar het stukje draf kunnen komen zoals net. En dan naar een galopje toe. En dan proberen we even, of even, dat gaat niet meer zo. De galopovergangen even wat duidelijker te maken, weet je. Niet alleen maar omhoog, maar echt dat hij aantreedt van achter en dat het echt doorvloeit en doorstroomt. Kijk, galop, stap, stap, galop, ja, oké. Okay. Dat is voor hem piece of cake. Nou, ik denk als je het even goed door... Nee? Blijft hij dan nog steeds een beetje doordrammen? Ja. Oh ja. Maar goed, stap, galop vindt hij heerlijk. Ja, dat is goed. Dat stapt hij heerlijk. Ja.
Blijf aan de rechterkant met je schouder. Blijf met je borstbeen op. Buitenschouder mee naar binnen. Ja. Links iets door de kaak. De buitenschouder mee naar binnen. Juist. Rechter onderbeen er ook bij. En weer recht richten. En weer naar voren. Goed. Iedere keer een beetje luchtig in je binnenhand. Even een keer de vingers een keer wat losser. Juist. Maar wel weer contact houden. Goed. Ja. Top. Weer duidelijk terug. Even iets op het achterbeen weer houden. Blijf aan de rechterkant van je paard. En het borstbeen. Super. Borstbeen oprecht zitten. Ja. Juist. Ja, aanzetten. Aanvullen binnenbeen. Juist. Hij doet echt omhoog, hè? Ja. Ja. Wat je kan doen is gewoon je tempo een klein beetje hoger maken. En je houding maar even laten. Niet bezig zijn met nagevelijk, ja, nee. Dus op het moment dat je aangaloppeert, even wat overdreven toestaan met je binnenhand. Ja, beter al. Maar nou deed hij het zelf, hè? Ja, inderdaad, slim Kees. Ja, buitenhand, buitenhand. Buitenhand. Laat hem maar een klein beetje naar buiten gesteld, want hij valt nou heel erg over de buitenschouder. Nog een keer terug. Ja, beter. Toch die krabbel, hè? Iets een krabbeltje erbij. Wat helpt in de overgang is soms een klein beetje contra gesteld om die schouder weer wat meer voor het midden te krijgen. Snap je? Neem maar een beetje buitenstelling. Ontspan je rechterarm. Ontspan je rechterarm. Ja! Juist. Goed. Ja, ook het laatste stukje van je overgang terug actief houden, ja? Linkerschouder. Even die buitenschouder wat naar binnen. Even door de linker teugel na laten geven. Ja, al iets beter. Dan worden ze alleen wat minder groot. Ja, dat is niet erg. Maar een grote overgang met een hobbel omhoog. Nee, die was niet goed. Dat is minder. Dat is... Ik heb hem dan liever wat vlakker. En wat wel correct van... Nee, links. Linkerstelling. Even compleet buitenstelling nemen. Even door die linkerkaak af laten kouwen. En naar voren. Even rechtuit. Hup. Ja. Rechter onderbeen erbij. Ja, even naar voren schakelen. Hup. Nee, inderdaad. Oh, slim Kees. Juist. Nou, direct naar voren. Ja, goed gedaan. En ook nou aanvullen. Niet juist, niet wachten. Hij kan super hard, hè? Het is niet terug te zien altijd in jouw galopjes. Snap je? Dus, weet je... Blijf dan vanaf de tweede, derde pas ook aanvullen. Nu ook. Iets buitenkant in je hand. Even ietsjes rechtop houden in de schouders. Juist. Hou de ritme erin. Klein stukje contra meepakken. Onkel of stelling? Wat denk je? Stelling? Ja. Want dan wordt hij weer, juist, dan wordt hij weer beter op balans, hè? Voel je dat? Komt het binnenachterbeen er weer op? Ja, op die voor. Ja, heel goed. Juist. De afdruk op die vier benen, hè? Dat is wat je wil. Ja. Goed zo. Juist. Want daarmee, als hij zeg maar heel makkelijk iedere keer zo die bolle kant bol mag houden. Wordt het ook het binnenachterbenen niet meer rechteronder gezet. Oh, terug. Die was niet mooi. Snap je wat ik bedoel? Ja. Oh. Ja. Binnenhand openen op het moment dat... Juist! Ietsjes omhoog. Ja, ietsjes, maar wel beter. Heel mooi. Pak je even een stukje rechteruit, dan weer de overgang terug. Pakken we zo even de linker galop. Kijken wat... Oeh! Wat doet hij nou? Hé, Slimpie, beentjes optillen. Goed zo. Even stappen. Even ontspannen. Hij loopt gelijk gewoon zuiver door. Hij was gewoon eigenlijk een beetje niet aan het opletten, denk ik. De schaduw niet zag of zo.
Nu ook ietsjes aanvullen vanuit binnenbeen. Bij de single, niet te ver naar achteren. Ja, rechterschouder mooi laag weer in je borstbeen. Ja, scherp maken, even attent. Ja, heel goed. Hand mooi voor. Ja, goed. Juist. Wat vond je er zelf van? Ja, een beetje een dralopje of zoiets. Hè? Net niks. Goed zo. Ja, rechter onderbeen. Ja, en door. Weet je, die eerste aanzet is goed. Zijn techniek is dan best goed, maar dan moet je een beetje naar voren willen, ja? Nooit je nog een keer. Ja, heel goed. Houd druk op rechter teugel. Daar is het speelbeen, het afzetbeen. Juist. En de kant aan de binnenkant, zeg maar, is in dit geval de korte kant. Geef die maar wat ruimte. Doe je nog een keer. Sluiten. Ja. Hou druk op rechts. Neem een beetje lucht op links. Ja. Die paar passen daarvoor waren al goed, hè? Maar dan nou door, hè? Niet terugdenken nu. Dat komt later weer. Niet te veel al in die verzameling denken. Ja, ritme. Recht maken. Heel goed. Naar voren. Iets te veel travers, ja. Op zich is daar in die wending dat hele stukje wel goed. Maar op het rechte stuk gelijk weer recht maken en ontspan je hand. Ja, heel goed. Heel goed. Binnenhand naar voren. Nou weer recht maken, niet te veel. En naar voren schakelen, kom. Zeker een hele goede oefening om het achterbeen sterker te maken. En meer afzet te krijgen voor je galopsprong. Zeker. Ja. Super. Ik kom ook gelijk op. Ja. Hoef je maar iets te openen. Ja. Was dat jouw overgang? Oké. Dan was die beter. Want meestal is die dan wat... zit hij een beetje te rommelen, hè? Dan wil hij een beetje in de galop blijven. Juist. Bedenk je dat in de linker galop het rechter achterbeen het speelbeen is, het afzetbeen. Daar moet jij op focussen, ja? Naar voren schakelen, kom. Kom. Juist. Maar niet lang, hè? Daar houdt het niet heel lang vol. Maar het is wel, het galop wordt mooier daardoor, door die oefening. En dat moet je in je overgangen trainen, dus veel overgangen maken. En in die overgangen naar voren. En, maar dan ook nog ervoor zorgen dat je niet... niet vergeten om de galop nog te trainen. Ja. Dus het is zowel je overgang als de galop zelf verbeteren. Ja. Het verbeteren van je galop, dat kan je echt zeker op deze hand zo voetje voor voetje naar binnen en weer naar voren. Ja. En bedenk je altijd dat je de schouder aan de buitenkant mee naar binnen moet nemen. Wel met binnenstelling, uiteraard, dat hoort er allemaal bij. Maar vaak, bij dit soort handige ponies ook... stelling wordt buiging en buiging is gelijk weer verbuiging. En dan heb je veel te veel buiging waardoor je eigenlijk alweer, nou ja, achter de feiten aanloopt. Goed.